Meneer Rauwvoet, ook nu is het al zo dat studenten niet alleen maar kiezen voor bepaalde studies omdat dat zoveel oplevert. Dat hangt ook maar net van studenten af. Ook nu is het zo dat studenten zelf investeren in het onderwijs. En dat zal ook zo blijven. Zeker als het een lening is die je alleen maar hoeft terug te betalen als je dat later ook kan. Maar wat ik wilde zeggen, en daar sluit ik aan bij wat de heer Rauwvoet zegt, dat we vooral niet alleen moeten kijken naar het hoger onderwijs, maar ook naar al die andere sectoren. Naar het mbo, naar het basisonderwijs en ook wat daaraan vooraf gaat. Want leerlingen die, als ze op hun vierde jaar naar school toe gaan en onvoldoende het Nederlands beheersen, die halen dat hun leven niet meer in. Investeren in wat dan heet de voorschool is daarom buitengewoon belangrijk. En dat betekent dus dat we in het hele onderwijs moeten investeren. Wij steken daar 2 miljard in en wij komen daar ook in de CPB-berekeningen uit op een manier dat dat verstandige investeringen zijn. We sluiten dit onderwerp af. APPLAUS